Welkom dames en heren, dit is een aflevering van Xiaomi Fans Nederland-België en vandaag is het een unboxing van de Mi 10T Pro. Dit is mijn laatste aanwinst, hij is net binnengekomen. Dit is de Lunar Silver, 128 gigabyte met 8 gigabyte RAM. Nou, de verpakking is gelijk al lekker, er zit een reliefje op. Dit kan je voelen, dit geeft al een beetje een premium indruk. Het is de Pro-versie 5G. Based on your local. Nou, laten we hem gelijk gewoon even openmaken. Ja. Altijd van je afsnijden. Zo, even kijken. Designed bij Xiaomi. Dat leek me logisch. Ja, het is altijd al gelijk een mooi doosje. Daar gaan we uitpakken. Nou, daar hebben we hem al. Maar eerst even kijken wat hierin zit. Zo. Dit is het hoesje. En de user guide. Ja, dit is een. Even kijken hoor. Ik zie wat verschillende talen. Ja, ik leg hem altijd gelijk naast me neer. Als je ooit al eerder een toestel gebruikt hebt, dan kan deze gewoon weg. Ja, dit is eigenlijk belangrijk. Oh ja, dit is de adapter. Hier kan je 3,5 mm jack nog op je USB-C aansluiting. Dus dan kan je bedraden oortjes kan je nog gebruiken. Want die zitten niet standaard op het toestel. Er zit niet standaard eentje op. De warranty card, in Nederland 2 jaar, van het buitenland vaak 1 jaar via Xiaomi Global. Ja, en dit is het hoesje. QR-code. Ja. Kijk, die heb ik niet nodig natuurlijk. Nou, doen we later wel even. Dit is wel een iets speciale hoesje dan normaal, moet ik zeggen. Het voelt lekker aan. Xiaomi staat erop. Ja, dat voelt ook een stukje anders aan de buitenkant. Maar dat is, binnen is het gewoon glad. Dit is een prettig hoesje. Deze is wel mooi. Kijk, dit is om de camera te beschermen, dat camera-eiland. Dat steekt natuurlijk ietsjes uit. Even kijken. Ja, dit is natuurlijk waar het om gaat. Hop. De Mi 10T Pro. Specificaties staan er natuurlijk op. 108 megapixel camera. Ik ben heel benieuwd. Ik ga dat later allemaal uittesten. Ja, die display. Mooi verpakt hoor. Zo. Oké, nou deze gaan we zo meteen even bekijken. Laten we eerst even kijken wat er nog meer in het doosje zit allemaal. Het ziet er vrij standaard uit. Het oplaadpakket. Dit is wel belangrijk, want deze kabel, dus als het goed is, ja, je ziet die oranje randjes een beetje aan de binnenkant, die oranje kleur. Bij Xiaomi is dat vaak zo dat als die oranje is, of een beetje roodachtig oranje, betekent dat het voor fast charging gebruikt kan worden. Even kijken, goed, deze. Wacht, laat de zwaartekracht even helpen. Hots. Ja. Ja, hier zie je zit ook de oranje binnenkant hier in de socket van de USB. En ja, precies. 33 wattage voor het opladen. Top. Ja, dat betekent niet dat andere kabels niet werken hoor. Het is alleen, deze is oranje, kabel is oranje. Komt bij de box mee. Ik gebruik toch vaak wel liever de originele apparatuur. Als je zo'n duur toestel hebt en dan ga je besparen op de oplaadkabels. Ja, voor die paar euro, ja, ik vind dat het toch niet helemaal waard. Zo, deze bewaren we nog eventjes. Dan gaan we eens even kijken waar het nu echt om gaat. En dat is natuurlijk het toestel. Ja, is nou niet zo mooi meer met dat plastic eraf. Zo. Ja, dit is toch altijd prettig. Een van de meest fijne dingen, hè? Het plastic ervan afhalen.
Zo, dat is wel echt een heel mooi toestel. Het is een beetje er zit een soort van parelmoerglans zit erop. En ik zie wel gelijk dat die vingerafdrukken wel redelijk zichtbaar is. Maar goed, ja, keuzes. Wat ik zei, een beetje een parelmoerglans. Er zijn natuurlijk verschillende kleuren, maar deze vind ik wel heel erg mooi. Het geeft echt een ja, best wel speciale look. Dit is dat camera-eiland, die steekt best wel een stukje uit. 108 megapixel camera. 3 camera's, de flitser. En van die 4 bolletjes is de rechtsboven, dat is volgens mij niks. Ik zal het in een grotere review nog even opzoeken. Mooi afgewerkt hoor. Het zit echt heel strak in elkaar. Dat is echt een premium gevoel. Zie je gelijk al als je hem eruit haalt, maar ook als je hem in je handen hebt. Van die zijkant zie je ook hè, dat het camera-eiland best wel uitsteekt. Ja, dit is de fingerprint reader, maar het is ook de uit- en aanknop. En je kan je vinger erop leggen en dan is het voor de unlock. En je kan dan ook de knop indrukken. Volumeknoppen. Metalen zijkant, ja. Prachtig. De Mi 10T Pro.